Maastrichtse verkennersband liet zich voor hun show Disney on Grass inspireren door tekenfilms. Bijvoorbeeld door het berenlied uit Jungle Book. Ja, ik wel. Ja? En hoe overwin je dat dan weer? Ja, als je allemaal fans hoort, dan word je toch wat minder. Maar als het gedaan is, dan is het helemaal weg. De gisteren van Sint-Viet en Kiegans wat Axel dit op moment al loopt. Een kleine meter goed, midstek, een echte mis, Hagelet. Weer aldag voor fanfare Sint-Hubertus.
Ja, sorry.